Welkom bij Scheldermondig. Mijn naam is Jan Rubbens, presentator, en we nodigen mensen uit met passie. En niet alleen met passie, maar ook met spanning. Want Volt is aangeschoven. Met wie heb ik het genoegen? Hoi, ik ben Paulien Smit en ik ben bestuur bij Volt Zeeland. Oké, nou van harte welkom. Naast mij zit Rob. Rob. Dankjewel Jan. En nu nog meer als Rob. Rob van Olmen. En ja, ik ben zoals je ziet al ruim gepensioneerd. Ja. En na mijn pensioen ben ik bij Volt gekomen, maar daar komen we straks wel op hoe dat allemaal komt. Maar ik wil even weten, waar ben je geboren en wat voor opleidingen heb je gedaan? Even ter kennismaking. Ik ben geboren in Haarlem en eigenlijk heb ik door heel Nederland wel gewoond. Gestudeerd in Leiden en in Rotterdam op sociologie en op de gebouwde omgeving. En die combinatie vind ik heel leuk, ook omdat ik dat nu in mijn beleidsstukken juist weer heel erg terug kan laten komen. Helemaal goed. En iets meer dan 4 jaar geleden neergestreken in Zeeland. Oh, en waar woon je nu? En ik woon nu in Oost-Soeberg. Ah ja, aan de overkant. Aan de overkant, ja. Geweldig. Ja. Nou, in ieder geval leuk dat je er bent. Dankjewel. Wel, en Rob, waar ben jij geboren? Ja, ik ben geboren in Amsterdammer, dus dat kan ik nog zeggen. Maar daarna heb ik in vele plekken gewoond, vele landen. 13 scholen en 3 landen in mijn jeugd. En ook nog 10 jaar de wereld rondgezeild in mijn eigen zeilbootje. Dus, en wat heb je in je werkzaam leven gedaan? Ik heb al mijn tijd bij een groot IT-bedrijf als IT-architect gewerkt. Wat ik heel leuk werk vond. En welke studie heb je gedaan? Ik heb natuurkunde gestudeerd. Dus, dus je bent natuurkundige ingenieur? Nee, natuurkundig gewoon doctorandus. Ingenieur is toch iets anders, denk ik. Oh ja, ik ben zelf van TU Eindhoven en dat is dan ingenieur. Hè? Ja. Nou, kom allemaal op hetzelfde neer. Toch? Eigenlijk komt het op hetzelfde neer, Okay. ja hoor, klopt. Zeg, en hoe ben je zo bij Volt terechtgekomen? Nou, eigenlijk deed ik de kieswijzer. Het was 2020. Wanneer 2020. 2020. Ja. Dat doe je op de computer. En ja, ik deed die kieswijzer en ineens stond in mijn top 3 een partij die ik nog helemaal niet kende. Dat was Volt. Dus ik heb het partijprogramma doorgelezen en ik was super enthousiast. Ja. Want er stonden allemaal dingen in waarvan ik zoiets had van... Dit vind ik eigenlijk al jaren. En ineens zie je dat dan terug op papier. Dat optimisme, die samenwerking, dat hele idee van ja, het is nu 11:55 en juist nu moeten we dus de koppen bij elkaar gaan steken in plaats van elkaar te gaan concurreren. Oh ja. En Nou, dat idee trok mij heel erg aan. Heel goed. Nou, dankjewel. En jij Rob, hoe ben jij zo bij... Nou, vanuit mijn historie, wat ik net aangaf, heb ik veel in Europese landen gezeten in mijn jeugd. Ik heb toen ik klaar was met mijn werk de wereld rondgezeild. Dan leer je ook als natuurkundige heel goed te zien van wat klimaatverandering allemaal al doet, nu al. En ik begon me daar heel ongerust over te maken, omdat de politiek daar eigenlijk weinig aan doet. Dus toen ik terugkwam, nam ik me voor om in Nederland te kijken wat ik daaraan kon bijdragen. En ik merkte dat de bestaande politiek eigenlijk helemaal niks deed, tot mijn stomme verbazing. En toen struikelde ik over Volt. En daar vond ik de aansluiting bij op de dingen die ik belangrijk vond. En daar ben ik helemaal in thuisgekomen. Okay. Daar hebben we het straks over nog. Ja, en jij bent bestuurslid ook in... Toen ik 4 jaar geleden lid werd, zaten er in Zeeland precies nog 5 leden in heel Zeeland. En Volt wilde voor elke regio, en eigenlijk in iedere stad, dan een citylead hebben die dan het groepje bij elkaar bracht, omdat ze graag van onderuit, van lokaal, de democratie wilden organiseren. Dus er moet er iemand zijn die de mensen bij elkaar brengt. En ik zei van, waarom zou ik het niet doen? Ja, ik doe dat. En dat ben ik gebleven tot nu toe. En nu zijn we veel groter gegroeid. Ja. Maar we hebben nu ook, omdat we ons voor gingen bereiden op de gemeenteraadsverkiezingen, een veel professioneler bestuur. We hebben een gekozen bestuur, netjes gekozen, met Paulien als medebestuurslid. Er zijn nog 2 anderen. We hebben een gekozen kandidatencommissie. Dus dat is allemaal heel netjes geregeld. En eigenlijk ook op een Volt manier, verrassend makkelijk. Allemaal op afstand, allemaal digitaal. Omdat we heel veel mensen hebben die daar heel goed in zijn. Veel beter dan ik ooit was. Okay. Dus dat werkt uitstekend. Ja. Zeg Paulien, en hoe is de status van Volt nou in de Tweede Kamer en de Eerste Kamer en bij de gemeenteraden? Kun je er een tipje van een sluier? De afgelopen
landelijke verkiezingen hebben we 3 zetels gehaald. Ja. Dus op In dit de moment, Tweede Kamer? In de Tweede Kamer. Dus op dit moment zitten we daar met 3 personen. Laurens Dassen, Nilüfer Gündogan en Marieke Koekoek. En in de Eerste Kamer zitten we nog niet. Nee. Daar is het nog iets te vroeg voor. Maar daar willen we zeker bij de verkiezingen in 2023 ook zetels gaan halen. Ja. En zitten er ook al in Provinciale Staten? Nee, daar hebben we nog geen gelegenheid gehad om aan mee te doen. Maar we zitten wel te kijken van wat we zouden kunnen doen. Een van de dingen die we in Zeeland doen als voorbereiding daarvoor is gewoon nadenken over hoe zouden wij nou beleid formuleren in Zeeland wat ook past op onze ideeën en ook aansluit op wat je op landelijk niveau doet, maar ook op Europees niveau. Want daar kan je heel veel van leren en dingen uithalen, maar ook van de andere steden, andere provincies. Dus er is een ongelofelijke mate van samenwerking binnen Volt op al die niveaus om van elkaar te leren en samen te werken, wat heel motiverend is, moet ik zeggen. Ja, maar er zijn ontzettend veel mensen gemotiveerd. En dat kunnen we even zien in een mooi filmpje wat opgestuurd is. Het duurt ongeveer 2 minuten, dacht ik. Ja. Zullen we even kijken? Ja, graag. Okay. Leuk. Kijk, daar komt iemand die deze campagne toch wel opvalt. Volt, het zindert rond de partij. Volt is jong, een derde van de mensen op de lijst moet nog 25 worden. En minstens zo opmerkelijk, schreef de Volkskrant, Volt is niet boos. Met op een fietstocht met allerlei Volt flyers, zodat we met mensen in gesprek kunnen over Volt op veilige afstand. En we zijn de naam van Volt met krijt op de stok aan het schilderen, zodat meer mensen horen op Volt. Wat mij aantrekt in Volt is de energie, de positiviteit, de wens om op een goede manier tot verandering te komen en iets samen te doen. Dat trekt mij aan. Er is een energie, het is lekker weer en de paarse lente is begonnen. Ik ben bij Volt begonnen omdat ik het belangrijk vind dat er ook nog een leefbaar klimaat is voor de generaties na ons. Ik ben zelf moeder van 3 kleine kinderen, dus ik gun hen ook een prettige wereld om in te leven. Hoe jong je ook bent, jouw toekomst wordt nu gemaakt. Ik stem Volt. Ik stem Volt. Ik stem Volt. Nou, dat was echt een leerzaam, educatief filmpje. Vernieuwend, duurzaam, zag ik elke keer terugkomen. Het was een samenvatting van wat we in alle steden als Volters allemaal hebben gedaan voor de Tweede Kamerverkiezingen. En in Zeeland zijn we ook heel actief geweest. Dat krijtstrepen hebben we in Goes gedaan, want dat was de enige gemeente waar het mag in Zeeland. Alle andere is het streng verboden, maar we hebben wel affiches opgeplakt met alle mensen die in Volt actief waren. En je ziet dat het dus overal is gebeurd. Er zijn ook mensen uit Duitsland naar Nederland gekomen om ons te helpen. En andersom zijn wij net ook in Duitsland, bij de Duitse verkiezingen hebben we meegeholpen. Ook een illustratie van wat het betekent als je een Europese partij bent. Je helpt elkaar. Dus het is heel leuk om dit te doen en met mensen samen dit soort dingen te doen. En je merkt ook dat je dan ook
heel veel publiciteit gecreëerd, omdat we rondom die verkiezingen van 17 leden in Zeeland naar meer dan 100 zijn gegroeid. Oh, mooi. Dus, dat was wel heel mooi ook. Ja. Vijfvoudige. Ja, helemaal goed. Zeg je, Paulien, ik bedrijf zelf nooit geen politiek. Maar ik beschrijf het wel. Hoe kun jij jongeren, dus niet alleen van Volt, motiveren om in de politiek te gaan? Hoe zie jij dat? Nou, op dit moment hebben jonge mensen vaak het idee dat er sowieso niet naar hen geluisterd wordt. Ze zijn niet met heel veel, zoals vorige generaties dat wel waren, als je kijkt naar de bevolkingspyramide. Ze hebben over het algemeen niet zoveel kapitaal, ze hebben niet zoveel macht, weinig lobby. Dus als je jongeren wil betrekken, geef ze een stem en neem ze serieus. Want dat is ook waarom Volt bijvoorbeeld geen jongerenorganisatie heeft, maar gewoon alleen maar volwaardige leden. Omdat iedereen die stemgerechtigd is, in principe gewoon evenveel te vertellen zou moeten hebben. Ja. Maar even over de gemeenteraadpolitiek. Ja. Hè? Ik ben daar een volger van. Als nou een gemeenteraadslid belooft dat er een hockeyveld komt, of een voetbalveld, waarom zouden ze dan op Volt kiezen? Ja? Ik denk dat wij niet direct daarmee bezig zijn. We proberen het in andere woorden te vatten. Bijvoorbeeld als je kijkt naar gezondheidszorg, dan proberen we te kijken van met enige afstand van wat ontbreekt er nu aan gezondheid, wat kunnen we aan vernieuwende dingen doen. En dan zeggen wij van je moet gezondheidszorg zien in een context van zitten ze goed in hun vel? Hoe worden ze gewaardeerd? Hebben ze vrienden? Hebben ze sociale contacten? Is er gelegenheid voor sport voor ze? En als dat er allemaal onvoldoende is, dan zie je dat mensen daardoor ziek worden. Ja. Dus voor ons is gezondheidszorg heeft te maken met, is dat geheel compleet? Hetzelfde geldt voor woningnood. Paulien heeft een stuk voor beleid in Vlissingen geschreven over woningnood, waarin we kijken, ook in die bredere context, wat moet je nou doen in Zeeland of in Vlissingen, als je wat aan de woningnood wil doen, want dat wordt wel degelijk ook hier heel veel gevoeld. En wat was je conclusie dan, Paulien? Nou, op dit moment zijn we natuurlijk in Zeeland zijn we heel licht aan het groeien, maar niet zo sterk als in het stedelijke gebied. Desalniettemin zijn de woningen die er nu zijn niet per se woningen die aansluiten op waar er op dit moment vraag naar is. Er is op dit moment eigenlijk vooral vraag naar bijvoorbeeld gelijkvloerse woningen. Want we hebben een populatie die gemiddeld ouder wordt. Ook van mensen die vanuit de Randstad hun oudere dag liever in de mooie omgeving van Zeeland komen vertoeven. Maar daar is bijvoorbeeld vraag naar. Net zoals het steeds kleiner worden van huishoudens. Er is dus vraag naar kleinere betaalbare woningen. Ook als je in je eentje woont en dus maar één inkomen hebt. En op dit moment zie je dat heel veel huizen die hier nu zijn, dat zijn grote gezinswoningen met 4 slaapkamers, grote 201 kappers met oprijlanen voor 2 auto's. En dat is niet per se wat we op dit moment nodig hebben. We moeten kijken naar... Paulien heeft ook aangegeven dat, en dat was ik me helemaal niet bewust, dat als je als afgestudeerde naar Zeeland komt en werk zoekt en contacten op wilt bouwen, dat er voor die mensen sportscholen zijn, maar heel weinig anders. Ja. Sociale, culturele activiteiten voor die tussengroep, dat ontbreekt helemaal. En dat had ik me niet gerealiseerd. En ik denk dat het belangrijk is dat daar ook politiek actie en aandacht voor wordt gevraagd. Dat is een van de vele dingen. Ja, dat was dat ik heb in Rotterdam gestudeerd en toen vond ik een baan in Zeeland. En toen dacht ik, ik ga niet op en neer reizen in de spits elke dag van Rotterdam naar Zeeland. Maar was het al heel moeilijk om een huis te vinden natuurlijk op het moment dat je nog geen 3 loonstroken hebt. Nee, ik snap het. Dat was even een hobbel. Dus wie weet, als we meer jonge mensen vanuit de Randstad na een studie hierheen zouden willen laten komen, kunnen we daar een oplossing voor verzinnen. En daarbij inderdaad, er zijn voor studenten zijn er verenigingen. Er zijn verenigingen voor gepensioneerden. Maar voor die hele leeftijdsgroep van werkende mensen is er eigenlijk vooral sport. En het liefst allemaal op dezelfde avond. Ja, klopt. Ja. Dus mijn 3 kinderen zijn weggetrokken. Die komen wel terug als ik jarig ben. Maar niet meer eigenlijk om te werken. Nee. Omdat het in die steden waar ze wonen
wel goed geregeld is. Klopt. Ja. En als wij willen dat mensen dus weer terugkomen, dan moeten we dat regelen. Ja. Een van de ideeën die we hebben is bijvoorbeeld dat we zeggen van... we leven hier midden in een havenregio met Antwerpen, Zeebrugge en Gent. En Volt wil ook over de grens veel nauwer samenwerken. Ja. We willen het openbaar vervoer meer integreren. We willen kijken of we ook scholing en gezondheidszorg beter kunnen laten aansluiten. Dus dat helpt allemaal om dat beter en aantrekkelijker te maken. En niet Zeeland het einde van Nederland te maken, maar juist het centrum van een hele regio. Ja. En dat is het ook. Ja. En ook bijvoorbeeld zitten we na te denken over... de verbanden tussen wat je op gemeentelijk niveau doet en op nationaal en Europees niveau. En ik had me dat nooit gerealiseerd totdat je erover begint een beleid op te schrijven, dat eigenlijk een gemeentelijk niveau ontzettend belangrijk is om het contact met de burger te vinden. Ja. Ik had altijd gedacht van ja, gemeentes, ja, die hangen er ergens onderaan. Maar dat is niet waar. Een nationale regering die kan dingen roepen en een Europees niveau roept ook dingen, dat staat nog verder af. Maar juist als het gaat om dingen te doen van, kan je je huizen van het gas afkrijgen? Dat kun je niet doen zonder de gemeente erbij. Die moet luisteren van, hoe kunnen we mensen bij elkaar krijgen die een idee hebben om bijvoorbeeld samen energie te delen? Ja. Wat hebben die nodig? Kunnen we zorgen dat er bedrijven bij komen, financiering bij komt? En een gemeente ziet dat nu nauwelijks als een taak, terwijl dat juist een schot voor open doel is om juist daarin heel veel te doen. En wij als Volt bijvoorbeeld leren heel veel van Milaan of van Parijs, die op dezelfde manier met vluchtelingen dingen doen. Dat kunnen wij hier ook overhalen. Maar ook Amsterdam is met de circulaire economie bezig. Ik zie geen enkele reden waarom dat in Zeeland niet ook heel goed zou kunnen. En juist zo'n gemeentelijk niveau, die zit op de plek waar ze kunnen zeggen van... jongens, laten we kijken of we dat statiegeld nu wat beter voor alle supermarkten kunnen doen. En dat moet je lokaal organiseren. Dus daar zijn we heel gemotiveerd in. Om dat ik noemde, dat wordt genoemd circulaire economie. Mm-hmm. Kun je dat even in Jip en Janneke taal uitleggen? Oh ja, zeker. De circulaire economie wil eigenlijk zeggen dat alle stoffen die je gebruikt, zijn dan wel biologisch afbreekbaar, dan wel geheel herbruikbaar in de vorm van recycling. Voorbeeld is bijvoorbeeld hout. Hout is biologisch afbreekbaar. Glas. Glas is volledig recyclebaar, want het is gemaakt van zand. En bijvoorbeeld een mooi voorbeeld hier uit de omgeving. Er is hier een brouwer in Hulst en die gebruikt dus zijn bierborstel als veevoer. Ja, en die veevoer, dan geeft je wel lekker vee en dan kan de slager weer mooie dingen van en dan kan je een biertje naast je hamburger eten. Ja, kijk. Ik denk dat die koeien het ook wel lekker vinden, want voor hun is dat een soort biertje ook. Ja, ik denk dat het een lekkere smaakje is. Zeg, een van de keywords was natuurlijk duurzaam. Ja. Kun je daar ook nog even iets over zeggen? Het geeft meteen... Jij kunt wel 10 minuten, maar even kort. Ik zal het kort proberen te doen. Maar het illustreert hoe Volt werkt. Want we zijn dus vanuit Zeeland wel degelijk op lokaal niveau bezig. Maar er is ook een hele groep geweest voor de Nederlandse verkiezingen om beleid voor Volt in Nederland te doen. Zoals Paulien zei, van dat sprak mij aan. Want er zaten allemaal dingen in die mij meteen zeiden van ja, daar wil ik meer van weten. Daar hebben 500 mensen van Volt in Nederland aan gewerkt om dat te schrijven. En natuurlijk, iedereen mag meeschrijven, maar er komt dan een enorm groot document achter wat onleesbaar is. Dus daarna hebben 10 studenten communicatiewetenschappen daar een programma van gemaakt, een verkiezingsprogramma, wat liep als een klok. Dus de manier van policy maken is van onderaf. En zo ben ik ook betrokken op Europees niveau. En dan word je facilitator. Betekent dat je het moet mogelijk maken dat andere mensen over heel Europa policies maken. Ja. En Volt doet dat in wat wij dat noemen Global Challenges. En hier staat Global Balance. Dat gaat over klimaat en migratie. Ja. Ik ben verantwoordelijk samen met een en vrouw, uiteraard. Alles doet Volt met pariteit van dames en heren. En ik word geholpen door een studente die uit Duitsland komt, maar die in Den Haag internationale rechten doet. En wij proberen dus mensen over heel Europa, over klimaat en over migratie iets te vertellen.
En dat is heel interessant, want ik zit bijna 3 keer per dag wel in een conference call dwars over Europa, want je kunt het niet fysiek doen. Om te kijken maar of mag je toch weer gaan reizen, zeker of niet? Ja, maar daar komen we straks op terug. Voorlopig hebben we het zo gedaan. En we hebben ook geen budget om met iedereen over de hele wereld te vliegen, dus dat gaat ook niet. Okay. Maar je ziet dus dat je binnen Volt, om dat soort policies te maken, hetzelfde proces wat je in Europa en Brussel hebt. Alle landen zijn het niet eens met elkaar en je probeert ze toch bij elkaar te krijgen en iets te laten zeggen wat voor heel Europa kan werken. Dat is een lastig proces. Maar het is ook heel goed om het te doen, omdat je elkaar leert kennen. Je leert luisteren naar elkaar en je leert ook het beste te vinden van iedereen. Ja. En dat is een proces wat gewoon tijd vergt. Maar ik vind het heel waardevol om het op die manier te doen, omdat je ook iedereen dan meekrijgt. En wat ook belangrijk is, dat de mensen die dit doen zich realiseren dat we dit doen voor de volgende Europese verkiezingen, waar we in 7 landen mee willen doen. Dan zijn we meteen een behoorlijk grote fractie in Europa. En deze policies hebben dan meteen ook de aandacht. Dus je doet iets wat zoden aan de dijk staat. Het is niet zomaar iets in de marge. Het is belangrijk, ook voor de toekomst van Europa. Ja. Dat vind ik heel belangrijk om te doen. Ja. En hoe zie jij dan duurzame energie in Europa? Duurzame energie? Ja, ik bedoel, hoe sta je ten opzichte van windmolens, zonne-energie, we moeten getijden, zo snel mogelijk CO2-neutraal worden. Ja. Echt als de wiede weer gaan. We hebben lang genoeg lopen uitstellen met z'n allen. En hoe langer we uitstellen, hoe onleefbaarder het klimaat wordt. Hoe meer last we daarvan krijgen en ook hoe meer hindernissen we gaan ondervinden in de toekomst daarvan. In de vorm van overstromingen, in de vorm van droogte, in de vorm van hitte, in de vorm van te veel water, te veel, te weinig. Ja. Maar is het nou eigenlijk... Eigenlijk voor mij, duurzaamheid bestaat eigenlijk uit een aantal factoren. Je hebt natuurlijk hoeveel energie je gebruikt, dus daarvoor kun je isoleren. Je hebt de opwek daarvan, dus dat moet zo groen mogelijk, dus met windmolens en met zonnepanelen. Je hebt klimaatadaptiviteit, dat is hoe goed je zorgt dat een stad of een dorp tegen de hitte kan, tegen de droogte kan. Bijvoorbeeld door het aanplanten van groen, zodat het water ook weer de bodem in kan. En je hebt natuurinclusiviteit, en dat is behoud van biodiversiteit. En met die 4 factoren kan je samen een zo duurzaam mogelijke toekomst dankjewel. Scheppen. Goh, prachtig college, maar heel duidelijk. Zeg, en hoe staat het met de waterstof gebeuren? Ja. Dat is eigenlijk sinds kort maar als een serieuze optie gezien. En wij proberen dat helemaal mee te nemen. En dat betekent op eerste instantie dat we de mensen die met klimaat bezig zijn binnen Volt moeten overtuigen dat wat zij dachten van, ja, dat is niet serieus, want zij hadden het niet serieus genomen. Dus je moet eerst het proces door om weer op de hoogte te komen van wat kan er allemaal. Ik ben zelf als facilitator voor die Global Buzz overtuigd dat het wel degelijk een heleboel antwoorden geeft in de toekomst. Het vergt ook nog wel wat aandacht, maar er liggen al genoeg plannen en investeringsplannen ook om te zien dat het een hele serieuze optie is. Het is niet het enige wat je moet doen. We moeten veel breder kijken. En we moeten inderdaad, wat Paulien zeggen, zo snel mogelijk gaan werken. Omdat inderdaad alles wat we voor ons uitschrijven alleen maar de effecten lastiger maken. En die krijgen de volgende generaties op hun bord. En dat vind ik onacceptabel dat dat gebeurt. Een van de dingen die we dus ook al doen aan adaptatie is dat we nu al een probleem hebben met migranten, vluchtelingen die uit oorlogsgebieden komen. Maar je kunt bijna voorspellen dat het hele Midden-Oosten bijna onleefbaar wordt. En dat bijna iedereen die daar zit in beweging gaat komen om een beter leefgebied te zoeken. En dat zal misschien over 10 jaar gebeuren of over 20 jaar. Maar er komen veel grotere stromen dan we nu gewend zijn. En het probleem wat we nu al hebben wordt alleen maar erger. Dus Volt probeert een antwoord te vinden van hoe je dat dan kan doen. En dat is geen makkelijk antwoord. Andere politieke partijen die vermijden überhaupt erover na te denken. En Volt vindt, we moeten daarover nadenken nu. Want als we het zo allemaal aan onze deur zitten kloppen, zijn we te laat. En dan hebben we geen goed antwoord. Okay. En ik heb het antwoord nog niet. Nee. Zeg, hoe kunnen ze Volt bereiken? Want
Ja, in verband met de tijd. Ik weet niet of dat er nog urgente zaken zijn. Hoe kan ik nou mijn schoonzoon zeggen van als je Volt wilt kiezen, dan moet je daar zijn? We hebben sowieso natuurlijk de website. Ja. Gewoon volt.nl. Ja. En als hij Geïnteresseerd is, je kan altijd een mailtje sturen naar Zeeland@volt.nl. Ik weet het niet exact uit mijn hoofd, maar als je Volt NL of Volt Nederland zoekt, dan kom je er vanzelf op en dat is geen probleem. En komend weekend hebben we een congres van Volt Europa in Lissabon. Daar zou je nog op kunnen inschrijven zelfs. Je bent zelfs welkom als niet-Volt-lid om daar naartoe te gaan. Ook dat kan als je zoekt, en dan vind je ook wel de manier om daar te komen. Is dit nou een aanzoek dat ik met als gids meega? Ja, graag. Zou wel gezellig zijn, hè? Ja, lijkt me heel leuk. Ja. Maar ik zal je dan gidsen in Lissabon, want daar weet ik dan meer van te vertellen over dan jij, denk ik. Ja, dat klopt. Ja. Zeg, Paulien, heb jij nog een slotwoord? En je zegt van, dit wil ik nog even toevoegen, zeker voor de jeugd? Nou, sowieso als je iets te zeggen wilt hebben over de toekomst, over het klimaat, over hoe er met jou wordt omgegaan in Nederland, verdiep je in de politiek. En Volt doet dat op basis van wetenschappelijke achtergronden en onze kernwaardes. Dus dat iedereen gelijk moet zijn en een duurzame toekomst. We hebben verschillende kernwaarden. Kijk of dat iets voor je is, maar sowieso verdiep je in politiek. En dus laat je stem gelden. Horen. Laat je horen. Ja, iedereen moet dat doen natuurlijk. Ja. Nog het laatste woord, voordat ik de kijkers ga bedanken. Ik wil jou heel erg bedanken dat we de gelegenheid hebben gekregen om dit interview te doen. En ik hoop dat we ook in Zeeland een nieuw elan kunnen brengen. Dat zou mooi zijn. We hebben wel meer leden nodig om het inderdaad goed van de grond te krijgen. Maar ik heb ervan overtuigd dat we mensen aanspreken. We horen dat van veel kanten. En mensen komen ook naar ons toe. En wij zullen dat ook proberen te faciliteren. En we kijken wel hoe ver we komen daarin. Nou, ik vond het een verfrissend gesprek. Ik heb er veel opgestoken. En bij Volt moet je ampère zoeken. En dan krijg je watt, hè? En dan krijg je warmte ook. Ja, warmte ook. En vermogen. En energie. En energie. Ja, dat is positieve energie van. Ja, daar moeten we van uitgaan. Ja. Toch? Ja. Nou, dankjewel. Dankjewel. Nou, beste kijkers, dit was een Volt-aangelegenheid. Het was echt iets met passie. En ook een beetje spanning dat ik hier naar uitgekeken heb. Volt, de beste wensen en we gaan erop proosten. Dankjewel. Proost, hè.